Welkom in Marta's atelier, beste mensen. Vandaag zal ik deze foto van het mistige moerasgebied omzetten in pastel. Ik zal werken op Pastel Grain. En Pastel Grain, dat is het nieuwe broertje of zusje van Pastelmat. Pastelmat is een van mijn favoriete ondergronden voor pastel, omdat die zo zacht is. Dus je voelt praktisch geen korrel bij pastelmat. En aangezien ik niet graag op een grove korrel werk, is pastelmat voor mij ideaal. Pastel Grain daarentegen zou een ietsje ruwer zijn. Dus ik zal zien, het is de eerste keer dat ik op Pastel Grain zal werken. Plaats ik ze nu naast elkaar. Dit is pastelmat, dit is Pastel Grain. En ik zal proberen of je het hoort. Dus als ik hier op wrijf, dan hoor je eigenlijk bijna geen wrijving, omdat dit zo glad is. Het is bijna alsof het gewoon papier is. Als ik nu hierop wrijf, ik weet niet of het te horen is natuurlijk op camera, maar hier zit echt wel een heel subtiele kleine korrel in. Niet veel, maar er is een subtiel verschil tussen de twee. Ik ben benieuwd wat het zal geven als ik nu op dit Pastel Grain werk. Dit hier is nummer 1 en in het nummer 1 daar zit charcoal in, white, light grey en dark grey. Dus 3 soorten grijs en wit. Ik kan nu natuurlijk verschillende grijzen kiezen uit dit blok. En als ik dit hierbij hou, dan zou dit eventueel kunnen. Dan heb ik een ietsje warmere ondergrond, omdat de foto nogal koud is. Dit is lichtgrijs. Dit lichte grijs is eveneens warmer dan de kleur die ik zie op de foto. De foto is nogal aan de koude kant qua kleur. Dit is het wit. Het is natuurlijk heel neutraal. Wit kan je uiteindelijk altijd gebruiken, maar ja, is misschien een makkelijke manier om je ervan af te maken. Dus ik ga nog eens kijken naar het andere grijs. Als ik nu dit donkergrijs neem en ik zet hier de foto tegen, dan zie ik dat het grijs van het Pastel Grain overeenkomt met het grijs hier wat ik zie in de foto. Dus mijn beslissing staat vast. Ik zal op dit donkergrijze Pastel Grain werken. En nu heb ik alles uitgetekend. Dus waar alles ongeveer komt te staan. Heel rudimentair. Maar ik heb hier toch een verticale gezet, zoals ik daar ook op de foto heb geplaatst, om toch enigszins een referentiepunt te hebben tot waar bijvoorbeeld dit gedeelte hier komt, tot waar dit opnieuw start. Dus dit is wel een heel interessant gegeven, dat je ergens een verticale plaatst om een referentiepunt te hebben. Dan kan je eventueel ook nog een horizontale plaatsen. Dat heb ik nu niet gedaan. En ik heb hier een pastelpotlood van bruin zeel gebruikt. En dit is denk ik een warm grijs. Het is nummer 88.
Er staan hier geen kleuren op, maar het is een soort warm grijs. Ik zal beginnen met een Conté à Paris. Dit zijn harde krijtjes. En voor wie mij reeds een tijdje volgt, weet dat ik graag begin met een hardere pastel. Dus dit zal ik hier ook doen. Dus dit lijkt heel erg op het donker in de foto. Ik ga beginnen met het water. We gaan zien. En we gaan zien. Dus het is gewoon om met iets te starten. Dus als je voor een blad papier staat of zit, dan weet je misschien dat dit heel ongemakkelijk is om daarop te beginnen. Dus op een blad waar niks op staat. Dus als je aarzelt om te beginnen, mensen, zet gewoon wat kleur op je papier. En je gaat zien, dan is het echt wel makkelijker om daar opnieuw op te werken. Terwijl als je zoiets hebt, ja, waar moet je hier beginnen? Je kan natuurlijk beginnen met de donkere delen, maar aangezien wij hier op een heel donker blad papier werken, moeten we wat creatief zijn natuurlijk, als schilderstekenaars. En je kan natuurlijk hier beginnen met gewoon de lichtere kleur aan te zetten. Je hoort het, dit Conté à Paris is echt een heel hard krijt. Het is wel goed om een opzet te doen. Nu, wanneer je eerst met een heel zacht krijt bent begonnen en je werd hierover of daarover met dit krijt, dan ga je zien dat het niet zo goed gaat. Maar als ik hier nu zacht krijt overheen plaats, dan gaat dit uitstekend. Dus je ziet, ik begin al een ietsje klaarheid te krijgen in wat ik hier heb opgebracht, of de lijntekening wat ik heb opgebracht. En nu zal ik hier iets anders plaatsen. En dat zal een... Ja, ik kan hier natuurlijk ook direct met blauw op werken. Of dat heb ik niet gedaan. Dus het enige wat ik doe is gewoon wat kleur opbrengen.
Zonder te zien naar ja, echte kleuren wat ik nu waarneem op deze foto. Dan kan ik hier eventueel nog eens met het blauw hierover gaan. Oké. En het is echt wel goed om ja, heel veel verschillende lagen te krijgen in je werk. Maakt het zeer zeker interessanter. Aangezien alle lagen wat je opbrengt steeds meespelen in je volledige werk. Dus ik zie hier ook deze richtingen in het water. Een soort lijnen wat ik zie. Dus ik gebruik dit om richting te geven. Oké. Dit is een sponsje wat ze gebruiken bij Panpastel. Dit is wel handig, want op pastelmat en blijkbaar dit hier ook, pastel green, kan je bijna niet doezelen met je handen. Wat je bij sommige ondergronden wel kan. Dus is het wel makkelijk om zoiets te hebben. Of een gewone doezelaar of een stukje papier gaat ook, maar dit gaat echt wel zeer goed. Is een beetje duur, maar is wel de moeite om het aan te schaffen. Oké, dus nu heb ik wel iets op mijn blad papier staan waarop ik kan werken. Dus ik begin nu niet op een maagdelijk blad papier. En ik kan al beginnen zien waar ongeveer alles zit hier. Dus nu ga ik overschakelen op een ietsje zachtere pastel. Dus ik begin hier nu met Rembrandt pastel. Er zit zo tussenin hard en zacht. Er zijn of er bestaan heel wat duurdere pastels, maar dit vind ik echt oké hier. Is betaalbaar en werken zeer zeer goed.
Dus je ziet, ze geven echt wel heel goed kleur af. En zeker op dit pastel green. Neemt heel goed het pastel op. Dus ik zal nu eerst en vooral alle donkere kleuren opbrengen en dan kom ik bij jullie terug. Dus nu heb ik alle donkere delen aangeduid en nu zal ik natuurlijk de lichtste delen aanduiden, zodanig dat ik zie hoe mijn licht-donker verdeling is. Dus het is wel belangrijk dat er een goede licht-donker verdeling is. En als je kijkt op de foto, dan is dit stuk hier het lichtst. Als ook de toppen van deze planten of deze moerasplanten. En dan heb je ongeveer iets daartussenin. Hier staan ook bomen, zie ik. En dit zit tussen de hele donkere delen en de lichte delen in. Dus een tussentoon. Aangezien het om een mistig landschap gaat, zal ik de tonale waarden tamelijk dicht bij elkaar moeten houden. Dus nu zie je heel goed, of begin je toch te zien, het patroon licht donker. Ik zal hier een klein beetje dezelfde kleur opbrengen wat ik hier heb. Maar ik zal minder duwen op het krijtje, zodanig dat ik niet zo heel veel pastel op mijn blad krijg. Dus je ziet het verschil. Als je heel veel duwt op het krijt. Terwijl als je gewoon met het krijt over het oppervlak heen gaat. En dit zal ik opnieuw doezelen. Ik kies mijn krijt niet op voorhand. Ik zie dat soms, dat mensen dat doen. Maar ik bewaar wel het krijt wat ik heb gebruikt. Dus als ik nogmaals dezelfde kleur wil, dat ik niet hoef te zoeken van, goh, wat heb ik nu gebruikt? Hier of hier in het schilderij. Maar alle kleuren op voorhand uitleggen, dat doe ik persoonlijk niet.
En je voelt wel een verschil tussen het pastelmat en dit pastelgreen. Een subtiel verschil, maar ik zie toch een heel kleine korrel op het blad. Wat je dus met pastelmat niet hebt. Maar het is wel heel fijn om op te werken. Ik moet zeggen, ja, dat kan een van mijn favorieten worden. Dus nu begin je te zien waar ik aan bezig ben. Wat je natuurlijk in het begin niet hebt. Ik zal hier ietsje donkerder gaan, zodanig dat ik daarna opnieuw pastel kan opbrengen en de tonale waarde veranderen. Maar dan heb je een heel intens kleur onder een lichtere kleur. Je zou dit nu kunnen beschouwen als een onderschildering uiteindelijk. Gelijklopend aan schilderen met olieverf of acryl. Misschien ook aquarel, maar daar ben ik niet zo in thuis. Ik weet dat heel veel mensen heel graag aquarelleren. Wat ik niet graag doe. Dus iedereen is anders. Dus nu ben ik nog altijd gewoon wat kleur aan het opbrengen. Zonder te definiëren. Oké. Dus ik ga ook over de spiegeling heen om dit te binden. En opnieuw zal ik deze kleur hier inbrengen. Heel licht. Om de eenheid te bewaren.
Dus ik werk niet echt via een systeem. Hoe zou je het zeggen? Misschien op ja, gevoel, intuïtie. Ik zie dat mensen soms via een bepaald systeem werken. Ik heb daar altijd gedacht van ja, dat zou ik ook moeten hebben, een bepaald systeem. Maar ondertussen denk ik oké, het is wat het is. Ik werk niet via een systeem, dus ik laat mijn werk gewoon groeien. En ik kijk naar wat ik heb hier. En zo maak ik uiteindelijk mijn beslissingen van wat ga ik nu nog verder doen. Het is een ietsje rood-bruin. Maar ik heb geen rood-bruin, dus ik ga eerst wat lichtere kleur opbrengen hiermee. En dan kan ik eventueel nog gaan zien in mijn andere pastels wat ik heb aan kleur. Bijvoorbeeld Sennelier. Kan je heel makkelijk werken over deze Rembrandt heen. Omdat het heel wat zachter is. Maar beginnen met Sennelier vind ik voor mezelf niet zo'n goed idee. Alhoewel misschien op dit papier dat het wel zou kunnen. Het grijpt wel goed, het pastel. Ik zocht in eerste instantie naar een soort heel lichte oker. Maar ik heb dit gevonden. En dit zit hier veel dichter bij de kleur wat ik zie. En dit is een heel licht paars. Dus je ziet, de ogen kunnen ons zeer zeker bedriegen. Dit qua kleur, maar ook qua tonaliteit enzovoort. Dus ik zal dit hier nu behandelen met dit pastel. Tezamen met wat gele oker. Maar omdat het anders te langdradig wordt, zal ik natuurlijk niet alles filmen. Anders duurt het filmpje veel te lang. Dus oké. Wanneer dit volledig ingekleurd is, dan kom ik terug. Dus heb ik de grassen behandeld met een licht paars, gemengd met gele oker. En hier en daar heb ik wat donkerbruin ingewerkt. En de hele donkere delen, dus waar er diepe schaduw zit, daarvoor heb ik een tamelijk donkergrijs gebruikt.
ook voor de grassen wat je weerspiegeld ziet in het water, daarvoor heb ik een donkergrijs gebruikt. De achtergrond waar een bos is, dat is zeer wazig omdat het mistig is. Dus heb ik dit zeer wazig gehouden door de tonale waarden heel dicht bij elkaar te houden. Maar daar heb ik een heel lichte groene kleur opgezet. En op de foto zie ik ook wel wat takjes, dus heb ik dit ook aangebracht. Het pastel green waar ik op heb gewerkt, vind ik zeer goed. Vind ik echt top. Het is zeker, of het zal zeker een van mijn favoriete ondergronden zijn om op te werken. Heeft een zeer lichte korrel, maar het grijpt zeer goed het pastel. Dus beste mensen, ik hoop dat jullie dit interessant vonden. En misschien tot in een volgende video. Dag!